Een jaar na de moord op Ishelle van der Velde doen haar ouders voor het eerst hun verhaal. Ik zat zelf bij de laatste zoekactie in het bootje van het zoekhondenteam. Er misten nog delen en die hebben we dan gevonden. Op dat moment overheerst een opluchting. En verder in deze uitzending. Hij schaatste mee 25 jaar geleden. En er brandt 's nachts nog veel te veel licht. Goedenavond. In de afgelopen 10 jaar schommelde het aantal moorden in Zeeland rond de 2 per jaar. In 2021 viel net iets hoger uit met 3 moordzaken. Ishelle van der Velde uit Oostburg, Henk Sijsau uit Biggekerke en Rosentli Rosaria uit Barendrecht lieten daarbij het leven. Op 13 september werd de 67-jarige Henk Sijsau uit Biggekerke om het leven gebracht bij Theta in het Hofje aan de Noordweg. De politie pakte zijn schoonzoon op voor de moord. Aanleiding van het geweldsincident ligt in de relationele sfeer. Een paar dagen na de moord in Biggekerke werd de 23-jarige Rosentli Rosaria uit Barendrecht doodgevonden in een brandgang in Vlissingen. Hij blijkt door vuurwapengeweld om het leven gekomen. De moord die vorig jaar wekenlang het nieuws beheerste was die op Ishelle van der Velde uit Oostburg. Een ruim jaar geleden verdween ze spoorloos en in februari werd haar lichaam in delen teruggevonden in het water bij Retrangement. Rond 15 december is ze vermist geraakt. Als moeder heb je heel snel door dat het gewoon echt heel erg mis is. En ja, dan is je kind van het een op het andere moment verdwenen, krijg je geen contact meer. En daar word je gek van. Je bent een beetje verloren. Je weet eigenlijk niet goed in zo'n situatie waar je het eerst moet doen. Dus je slaat maar wat om je heen en je doet maar wat. En we zijn vooral bezig geweest, denk ik, om de politie ervan overtuigen van ja, hier is iets niet in orde. Want zomaar verdwijnen past niet bij Ishelle. Begin januari benadert de stichting Signi Zoekhonden de familie dat ze willen helpen om Ishelle te vinden. Na vele zoekacties wordt ze half februari in delen gevonden in het water bij Retrangement. Ik zat zelf bij de laatste zoekactie in het bootje van het zoekhondenteam. En dat was een heel rare ervaring natuurlijk. Er misten nog delen en die hebben we dan gevonden. En dan op dat moment overheerst een opluchting. Dan heb je een soort van opluchting omdat je weet van oké, we hebben ze compleet, we kunnen nu echt afscheid nemen. En dat is heel stom dat je dit als moeder zegt, maar dan is het een soort euforie dat je kind compleet is op deze manier. En dat is bizar. Op 27 maart is de uitvaart van Ishelle. Veel mensen brengen haar een laatste groet. Dit jaar zal de rechtszaak gaan spelen. Maar van echte gerechtigheid is voor de ouders van Ishelle geen sprake. Wat is gerechtigheid? Wat voor gerechtigheid staat hier tegenover? Hetgene wat er gebeurd is. Ik zie daar weinig gerechtigheid. Is die persoon voor levenslang? 25 jaar, 20 jaar, 30 jaar? Wat is genoeg? Voor mij is het belangrijk dat die persoon inziet wat ze heeft gedaan. Hoewel de levens van de ouders van Ishelle nooit meer hetzelfde zullen worden, zijn er lichtpuntjes die het de moeite waard maken. Mijn kleinzoon, die wordt 10 maanden volgende maand, dat is Jax. En die heb ik iedere week, mag ik een dagje oppassen. En dat is een geweldig kind. En als hij me ziet, dan lacht hij van oor tot oor. En dat zijn dingetjes waar je echt wel energie uit put. We hebben een zoontje rondlopen van 4 jaar. Nou, die hou je wel lekker bezig. Die heeft ons er ook wel heel erg hard doorheen getrokken. Je moet verder, hè? Je hebt geen keuze, hè? Waar in het begin het schuldgevoel aanwezig was van... Ja, als je een keer lachte, dat is een beetje aan het afnemen. En dan zie je ook wel weer dat er ruimte komt voor positieve dingen. Meer over de zaak Ishelle van der Velde vindt u op onze website.
De SP en de Boer-Burgerbeweging in de Tweede Kamer willen dat de Westerschelde-tunnel toch al in 2025 tolvrij wordt. Na gesprekken tussen de provincie en de minister leek dat ook te gebeuren, maar in het nieuwe coalitieakkoord wordt toch gesproken over 2030. De SP en de BBB willen nu van de minister weten of dat echt niet sneller kan. Verder vinden ze dat kiezen voor 2030 een nieuwe deuk slaat in het toch al broze vertrouwen tussen de Rijksoverheid en de provincie Zeeland. Een van de gedupeerden van de woningbrand in Middelburg heeft nu al een nieuw huurhuis. Het oude huis van Trudy Bouwman en haar kinderen vloog in de nieuwjaarsmorgen in brand en is onbewoonbaar verklaard. Dan kijk je naar buiten en dan zie je je dak en zie je dat in de vlammen staan en is het even heel onwerkelijk. Hun nieuwe huis staat in dezelfde straat en tot ze daarin kunnen slapen ze bij de buurvrouw, die ook nog een crowdfundingsactie heeft opgezet voor de 3 gedupeerde huishoudens. Als een verzekering uit moet betalen, duurt best een tijdje. En voordat je dan kleren hebt en zo. En hoe gaat het met de crowdfundingsactie? Die loopt aardig op. Die zit nu op 3945 euro precies. Ik krijg echt hulp van alle kanten. De kleding die ik ook aan heb, heb ik ook van de zus van mijn buurvrouw gekregen. Dus ja, het is echt fantastisch. Zo, hier heb ik ze. Ik heb ze nog gevonden. Hier heb ik op gereden. Het is vandaag precies 25 jaar geleden dat de Elfstedentocht voor het laatst werd gereden. Johan Goeree uit Middelburg stond toen op de schaatsen en kijkt vandaag zijn tocht terug op tv. Ja, ik vind het fantastisch. Ik loop niet weg nu. Ik wil dit allemaal zien. En ik probeer me ook steeds te herinneren of in te denken, waar zijn ze? Ken ik die plek? Het was de 3e Elfstedentocht voor Goeree. Het was eentje met veel wind. Hij genoot met volle teugen en had hem graag nog eens gereden. Nee, ik had niet gedacht dat het de laatste keer zou zijn. Ik had gedacht, die komt nog wel een keer terug. En als hij ooit nog een keer terugkomt, dan staat de 80-jarige zeker op het ijs, maar dan wel als toeschouwer. Zeeland moet 's nachts veel donkerder worden. Die wens heeft Provinciale Staten uitgesproken. Er is nog steeds te veel onnodige verlichting die de hele nacht aan is. En dat is slecht voor het milieu, voor mens en dier. Het is al jaren een doorn in het oog van de Zeeuwse Milieufederatie. Licht dat eigenlijk zonder reden de hele nacht blijft branden. Als ZMF vinden we met name dat op bedrijventerreinen heel veel licht verspild wordt. We hebben het ook onderzocht en dan blijkt toch dat 70% van de bedrijven de verlichting na 11 uur 's nachts nog aan heeft. Zowel binnen als buiten. Ja, en dat is gewoon niet nodig. En die boodschap is nu ook tot Provinciale Staten doorgedrongen. Nadat vorig jaar er nog geen meerderheid voor was, is nu wel een motie aangenomen op initiatief van de PvdA. Nou, daar ben ik ook heel blij mee. Ja, wat ik zie is in Provinciale Staten gaat er heel veel over windparken, zonneparken en allerlei energiekwesties. En eigenlijk is het een beetje raar dat je dan 's nachts het licht laat branden. En dat doe je thuis ook niet. Je kan natuurlijk om te beginnen eens kijken waar je kan besparen. Veel gehoord argument om 's nachts het licht te laten branden is veiligheid qua inbraak. Maar volgens de ZMF weerleggen onderzoeken dat. Inbrekers vinden het juist wel fijn dat het verlicht wordt. We hoeven er geen zaklantaarn te gebruiken, want dan vallen ze veel meer op. En zeker als je zo'n bewegingssensor plaatst, ja, dat schrikt echt af, want het gaat ineens het licht aan. En als je het ook nog koppelt aan het alarmsysteem, ja, dan kijken inbrekers heus wel uit. Naast bedrijventerreinen zijn het ook gebouwen die nodeloos verlicht blijven. Simpel op te lossen volgens de ZMF. Het is natuurlijk sowieso voor binnenverlichting is het ook zeg maar, aan de bedrijven om hun personeel bewust te maken dat als ze weggaan of het schoonmaakpersoneel, dat ze dan de licht uitdoen. Want nu brandt het nog heel vaak binnen. 'S Nachts brandend licht is de macht der gewoonte. Het loslaten van die gewoonte levert voordelen op. Je verspilt minder energie. Het is beter voor de portemonnee, zeker op langere termijn. Maar ook, het blijft ook mooi donker 's nachts. Je kan dan genieten van de sterrenhemel. Voor nachtdieren, die worden veel minder verstoord. En ook voor de mensen is het belangrijk. Statenleden hebben nu de gedeputeerden van de Velden de opdracht gegeven met gemeenten en andere belanghebbenden de nodeloze verlichting tegen te gaan. Je zou allerlei dingen kunnen doen. Je kunt natuurlijk bedrijven helpen en stimuleren om met bewegingsmelders te gaan werken. Dat zou je eventueel nog kunnen subsidiëren of zo, maar eigenlijk is dat helemaal niet nodig, want dat verdien je heel snel terug, omdat je dan veel lage energierekening hebt. Reclameverlichting, dat zou je gewoon kunnen aanpakken via verordeningen of zo. Dat is gewoon overbodig. Dat hoeft helemaal niet te branden.
En zo zijn er nog wel meer mogelijkheden, denk ik. Gemeente Goes is al op weg. Daar worden folders voorbereid voor ondernemers waarin staat wat ze kunnen doen aan lichtbesparing. Met wat hulp van de provincie zouden misschien ook andere gemeenten aangezet kunnen worden om veilig de duisternis in Zeeland terug te laten keren. Vandaag hadden we af en toe zon, maar kwamen er ook regelmatig buien voor. En dat was een paraplu, zoals deze, inderdaad geen overbodige luxe. Het blijft de komende dagen ook buiig, morgen soms met hagel of natte sneeuw. Maar tussendoor, dat is dan een opsteker, schijnt ook af en toe de zon. Op onze site lees je nu over Trudy en René Dijkstra uit Vlissingen. Zij kunnen hun dochter 24 uur per dag bekijken via een streamingsdienst. Ze doet namelijk mee aan het televisieprogramma Big Brother. Vanmorgen dan zet ik hem toch gelijk even op. Van, oh, ze is nog niet wakker, weet je wel. En dan, oké, laat nog eventjes staan. En ja, die neiging heb ik wel, heel erg. René en Trudy denken dat Vera het wel eventjes uit zal houden in het huis. Ik denk toch wel dat ze toch wel stiekem ver komt, want het is wel een doorbijter. Als ze ergens de tanden in zet, dan laat ze ook niet gauw los. Dus ik denk dat ze wel een eindje komt. Om het programma te winnen moet ze het 100 dagen uithouden en niet worden weggestemd door de kijkers. Daarmee eindigen we deze editie van Zeeland Nu. Morgen dan zijn we er natuurlijk weer. En voor nu nog een hele fijne avond.